binnen en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang Else Tongesdieting van Saus bij Radio 1 horen. Presentatie Geert van Thun. Goeien en welkom bij aflevering 21 van Net vergeten. Verleden week hebben wij praten over evacuees en jong gaat het over de ontregeling van het duistig Libben. In de rin van de oorlogsjaren hier is land te maken met schaarste van een prottenzaken. Eten, brandstof, shippen en tal van orenzaken weer net meer te krijgen. Daar kan bij dat de bezetter ook nog beslag laaien op verschillende zaken. Fietsen, vrachtauto's, hinders, textiel, koper, tin en zelfs tjerke klokken verdwenen naar Duitsland. Nederland werd systematisch plunderen. Ook de inwoners van de gemeente het beeld in Benamerdiel kregen hiermee te maken. Aflevering 21 van Net vergeten joen over de ontregeling van het duistig Libben. Nederland weer bezet. En de geallieerde landen blokkeren de Europese kusten. Het leerde net te vermijden dat probleem in het verzending van het eten. Thee, koffie en smokerij voelen als eerste onder de distributieregels. Squan, chippen en chocolade volgen al gauw. De productie van de textielindustrie zakken maar liefst 50% en boven dat komt de helft van de productie naar Duitsland. Visje op een Noordzee wie haast onmogelijk. De strenge winters van 42 en 43 maken het gebrek aan brandstof nog slimmer. Diezelfde winters wien ook de oorzaak van het tekort aan groenten en vruchten. Urenlang in een regen staan voor een winkel werd nog wat te keer weer ten hege prijzen, wat een heel gewone zaak. Net zien steende de vererming en het zakje van de Libbenstandard wie er eind september 1944 geen sprake van zwiere honger of gebrek. Door een goed opzetten en uitvierd distributiesysteem, al in de crisisjaren uitdacht voor het geval ter oorlog komen zou, waard de volkszoens net alarmerend minder. Aanpassings op het gebied van de landbouw wienen wel nodig. Minder vee, meer bouw. Zelfs blommentuintjes waren omzet in volkstuintjes. Prijscontroleers en speciaal opgeleide prijsjemeesken houden tafelsjug op het nalebien van de prijsbeheersing. Die wie aankundigen om woekerprijzen voor te komen. De bezetter vorderde een prottegoed in voor de oorlogsindustrie. Nederland wat leegplunderen. De Duitsers namen metalen dingen van tin, leed, koper, begelijks tjerkenklokken en ijzer, saasmalkbussen. Ze namen hinders, kei en bargen. Textiel, groenten en vruchten, boter, cheese en jerpels. En later ook personenauto's, bussen en fietsen. De eerste jaren broeken de Duitsers bij het vorderen haast geen geweld. Er was zelfs financiële skeervergoeding jong voor het inleveren artikel. Na geraden de oorlog vorderen, werd het duister bestaan meer en meer ontregelen. Men kon maar 30 minuten op een dag gebruik maken van gas. Er kwam distributie voor elektriciteit en drinkwater. Geerkokers verstrekten eenpansmiddelen. Iepen bier voor 4 wie haast onmogelijk. In deze krapte economie wie net vallen te beginnen met geld. De vorderingen van de Duitse sleepkever waren dan ik zien als klerenbare raaf. We praten hier over die ontregeling met gasten. Jan Mollema van 21 april 1926 wennen in de oorlog in Blessem. Blessem weer trok in uitzonderlijke lezing een soort van vrijstaat. Er werden in dat liedje waar verschillende zaken betocht om de maatregels van de bezetter te onterinnen. En Jan Monsma van 22 juli 1912 hikke in tuin in Sint-Jabek. Monsma weer met 2 orenfirmanten eigenaar van een transportbedrijf in Sint-Jabek. Al in 1940 waren een van de vrachtauto's van het bedrijf vaderen. En Tite de Jong, bijna op 14 mei 1920 in Ljouwert. Mevrouw de Jong wennen in de oorlogsjaren in Sint-Anne. Als verpleegkundige werd zij trok dokter Kliphuis inskekelen in het Neethospitaal in Sint-Anne. Goeien alle treien, welkom in de studio. Ik wil met jou in beginnen, Mollema. Ik ga zijn Blessem weer een soort van vrijstaat. Dat komt omdat Blessem maar van één kant te bereiken is. En direct weer uit. Je hebt hier en daar een soort, ja, je kon je gang in, min of meer. Klopt dat? We zitten aan de wacht in de toer. En we hebben hier een soort van vrijstaat. Dat komt omdat Blessem maar van één kant te bereiken is. En direct weer uit. Je hebt hier en daar een soort, ja, je kon je gang in, min of meer. Klopt dat? 1940 waren
En dan kon je het hele dik uitzien. En dan heb je verder kijken, en als er een Duitsers ook aan waren bladen, dan werd hij voet. Het was apart, er waren zoveel mensen. Er waren honger in weekjes, en uit de beetje wij. En wij gingen al jaren onderdoken, en die brachten op een zetten. En het hele dorp wist het. En boet nam ik wel, en ze werden nooit verred. Nee. Toen ze kwam, zei ze, me gauw vrije leren, en we tussen erbij en het is klaar. Ja. En ze hebben goed aangepast. Je hebt hier dus constant in je... Ja, ik ben een beetje daar. Ja, helemaal niks. Maar je hier constant hier in die toer zitten Ja. die ter opleiden moest als de Duitsers dronk kwamen. Zodra het licht werd, dan kwam de Duitsers aan en waren op een hoornbladen en mijn duif vertrokken. Ja. Ik ging een ontrouwde neef. Dus ik ben onderdoken en ik ben in SKK geweest. En SKK, dat moet je even uitlezen. Dat we ontfronsen wat zeg maar zeggen, in de samen aan oren in rond de kamer thuis, maar verlof we er naar binnen. Toen de buis kwam. En die slipte onder de geiten. Die slipte onder de guiden. Ja. Die njogen geiten in het hokje. En dat was mooi. Dat heb je zelf geleerd. Ieder van die vak draaien beslaan met zink, wat zink. En dan het leunetje erin en hij zo'n wallenpitje erin. En als er gevaar werd, dan werd hup. Tussen de kastje dwergjes. En die beide geiten die mochten nooit voor de oren waren slachten, want daar zijn we genieten. Maar die mochten net voort, want zodra het werken werd tegengekomen, die geitjes lezen. Ze winnen dat beestje weer natuurlijk wend. Ik had er niet naast maar het liep mij niet goed. Ik zei, ik wil dat even lezen. Ja. Hij plakte banden van een oor, zeg maar, van de melkenhelders. En die geiten wisten precies de vreemd om erover. Nee, dan wist hij het al. Ja. Er is trouwens één onderdoeker, één onderdoeker had het leven verlenen, hè? Wat zei je? Eén onderdoeker uit Dijnem. Die is in Dijnem pakt, dacht ik, hè? Of die is naar Dijnem gegaan. Die hier beter in Blessen bleef ook Ja, kennelijk. die bij de vrouw, die had er nog achterover. Dat is een Daniel ook. Die had die man vrijgekregen, hè? Ja. Tegen het woord en Je ziet hem daar in Blessem dus min of meer vrij van. Dus gevaar, je hem zeggen het onkom, je hem zeggen het op je aankom. Je hem hier zelfs, en dat vind ik het aardigste van het verhaal, hinders onderdoekt. Klopt dat? Want als je op het laatste moesten die trein ontspoort, no? Het laatste waren daar minder. En die boer net hebben we elkaar beheiden, op Ringja staat, en die mogen net uit zijn hinder pakken, naar hij achter een leegstukje aanbracht. Dat de letter toen er bij de trein kon zijn eigen hinder wel in zijn, in een leegstukje laan, want ze dachten, nou hier ook komen ze nemen als een hinder, maar dan hebben we niks meer. Nee. Ze voerden alles in het huis, no? Ja. Fietsen en alles. Daar hien je hem in Blessem dus ook last van, denk ik. Wat zei je? Daar hien je hem in Blessem ook last van, dat Duitsers wel kwamen om spullen te vorderen. Jawel. Ja, ze moesten naar, ik had er een hinder zo om, dan moesten die boeren naar mijn naam dan, waar de wijs uitzochten. En dan moesten we machines weer in krijgen. Ja. Moesten we wachten. Duitsers hier een verstaan van hinders, hè? Wat? De Duitsers hier een verstaan van hinders. Ja, bliksteen, dat is van verder. En dat is nog zo. De eerste hinder heb ik om het popelen aan de popen. No? Ja. Toch ga je hem eens een keer een hinder bij hem kwijtrekken, dat wie het meeste hinder. Ja, dat moesten ze hebben. No? Maar als je dat hinder gewoon open in, dat kon die boer weer mis. En die hoorden weer net erin, dus ik moet zeggen, dan kon het immer. Maar die Duitsers zijn, het is een merrie, dat kan je me vakken, maar hij zei, ik kan me niet schulden hebben, laat me dat hinder maar voor je. En dan krijg je er centen voor, maar je hinder niks van. Je kreeg hem er centen voor? Wat? Kreeg je hem er centen voor? Ja, dat helpt wel, dat dacht ik wel, ja, maar dat was hinder net zo makkelijk in gewoon. Nee. Je hebt die weer geregeld met skiep en kei op het dik. Ja, ik zou het weer verder over. En alle veder net met de auto koer, dat moest hij doen. Het dak en mijn oorlog hadden we heen was hem kijken naar de duizendbol en ik hoop dat zijn daar met kei komen aan die daad, man, dat met skiën heb ik. Ja. Maar dan kwam je Duitsers in. Wat zei je? Dan kwam je Duitsers Ik kan in. ik Duitsers in, ja natuurlijk. En dan weet alweer de cent voor de Wehrmacht. Dan kon er maar terugrennen. En dan bracht ik was een koop voor, die moest zwart maken. En ik kon naar Schele Wouter zijn. Dan hebben we goed een man jet werken met die Schele Wouter. En die trek ik schatten is hij zei, maar dan zit nog deze de Wouter. Ja, hij zei, wel niet lief, want dan had het schietmasker. Nou, hij zei, knip naar hier eens voor de hassen, hoor. Dan zal het wel lukken. En toen gaat hij weg en dan wordt het erom. Als je dan gewoon die de snitste spoor zal horen, gewoon de stad in. Die hadden een venster spoor, daar werden er aan, op boksen met aan. Ja. Ja, en hinders had ze wel ophellen, ja. En dan zei die tjenne Duitsers, dat is voor de Weermacht. Ja. En dan kon je wel terug in. en dat leeuwden ze altijd? Ja, en wat ze zeggen, ik wil wat ze naar Amerika nog. Ja. En ze winnen altijd in de leveringskei, nou, die waren dan naar Snits en naar Drachten en Hoeren moesten heen naar fietsen. En dan waren die keidieren daar leveren, moesten nacht uitskieten. Wie gewicht verlenen, dan waren de daar boven en dan waren ze verdeeld aan de slachters. Ja. Ja. Dan
Ja, dan denk ik dat je ze kennen van dat je hem houdt, maar ik oren daarin blessen. Maar een stukje brutaliteit, zeg maar, Ja, toch de Duitsers op het verkeerde been proberen te zetten. Klopt Ja. dat? ja. Dat man die kwam, ik word stuurd maar Rede Boezek. En we op het trein, dan kwam maar Rede Boezek toe. Maar er zit 4 pond vlees in. Hoor. En dan dacht ik, wat het lieve mens een lekker pandje vlees kon roken. Want nu al die strenge winter kon die rug mee. Het was heel warmpel. En dan kreeg elke keer een beetje. Zeg ook dat er een gaatje honger, ja, elke keer kreeg wat. Ja. Ja. Illegaal slachtje. Gebeurde Nou, dus een illegaal, proppen. Ja, je moest het daar aan eten krijgen. Ja, maar het mocht net, hè? Nee, maar ja. Wat aan dat net mocht, dat is altijd mooi werk. Dat is nou nog zo. Ja, daar heb ik wel gelijk aan, ja. Dat Ja. is altijd nog zo best. Wat aan dat net mooi, dat is altijd mooi werk. Dat heb ik altijd mijn hele leven naar gehad en dat is ik zo. Jo dienen daar ook al mooi aan dat illegaal slachtje. Nou ja, ik ben maar zo'n jongen opgelopen, jongen 14 jaar door de oorlog gebruikt. En dan had ik altijd werk bij die boer en dan had er dan zo'n loopje weer, zeg maar, moest ik worden mooi. En je altijd maar stil zodat maar niet opraten. Ja. Zat wanneer we in de jaren, ik buis komt nu van Amerika. Waar Henk en Baden van Dieren. Die kwamen van een merk hoor. Ja, die zit er een man in Doetinchem. En die roende, zei ze hem op het merk wat best al laat, joh. Ja, hij zei, ik zit thuis maar bij jaren en die maar voort. Nou, hij zei, dat is een toer. Nou ja, hij zei, ik was er graag voort in Friesland. Nou, hij zei, hij wat over praten, een beetje kost weer. Soms eerst wat kostgeld had ik maar zo. En bij mijn broer onder ook. Hij had mannen naar Zwolle daar rijden. Misschien ik wel naar Doetinchem, had hij bij die jongen opbellen. En die kwamen in Blessem terecht dus. Ja, ik kwam in Blessem terecht en toen wou ik wat praten. Toen wist ik naar zo'n van Heesterkoopman. En zijn paken, die jongens zijn paken, die hebben mij weer onderwijs en haar paken, die waren helemaal godscout, die kwamen van Leeuwarden aan een merk van Deventer. Dat we iets brutsen. Ja. En ze brachten gewoon op de straat, daar waren het op praten en samen. Er stien net zo volle biem meer in Blessem op het Ja, eind van de oorlog, hè? daar staan de protoben. Ja, stien, ja. Want er staan een prachtig mooi werk met 2 streken alleen bij. Maar toen kreeg je een beetje honger naar de eerste oren te zeggen. Want ze was in geen hout om dit te krijgen. Dan zei je de eerste die aan hem oor uit. En dan blijft hij het hele riegeltje dragen. Want toen blijft hem aardig minder worden. Maar toen was het nog een reet naar Heide, dat is de eerste nog. En toen waren in Linnebjem, die ben al je wijven. Ja. Ja. Dan hier kan niet die knipt, er zitten nog vleermozen in en zo. Ja. Ben je zelf ook wat kwijttrekken in de oorlog? Wat verder is door de Duitsers? Nee, ik zal niet, gelukkig niet. Nee, Nee. dat is best goed. Ik ga wel even bij de OT geweest, bij de organisatie TOT. Moesten we al hierheen en daar ben ik heen gegaan. Omdat er zoveel onderzoekers zijn en zoveel andere mensen die het oppakt werden komen, ben wij met 8 man ben wij naar Drenthe geweest, in Loon. En daar zitten we in Borgerijken. En dan kwamen we huiden en altijd met die geld schip het zeeske en van die geld onze boter en dan hadden we 4 weken volhouden. Nou is dat. Toen is huiden naar Germ de Jong, want die is kunnen zo hierop. Gern de Jong, voor de duidelijkheid, wie de NSB Ja, barmachtig de van mijn NSB naam waren had. net zo lekker neer. Zo kan het. Maar dat jouwt niks. Ik zei jongen, Henrik Germ, jongen, wat best nou nog van plan? Want toen zou het met 4 weken zit omruilen weer en dan met roden komen. Hij zei, Leeuw, als het kans als maar wij te krijgen, maar stel maar wij heli. Hij zei, toen stel me net alleen, dat zeg ik zelf dan. En toen is hij op een kusjefiets gekomen en hij had er onder wij in gekocht. En ze had zelf een luchtband, mijn oren van het dorp. En dan ben er 12 voortgegaan, de andere week zou de wet wel ophellen en dat is hij heel tegen. Ja. Ik ben er al je wijken. En toen heb ik geen rijbewijs meer, ik geen persoonsbewijs meer. Nou, toen moest ik wat op het vliegveld rijden. En toen zeiden ze al, ja, ik kan stovel heen, zei ze. Dat zie ik direct net zonder persoonsbewijs. Dat moest je ook die gaten tegenrijden op het vliegveld. Ja, dat had ik er wel van mooi en dat zou zijn. Ja. Ja. Een fiets met kussieban, want gewone ban. Gewoon Die een winnen minder net, hè? hebben, nou, dat weer rovers wordt. Die kost maar 3 jaar hongen ook. 400 gonen voor een Ja. per ban. Ja, in de zwarte handel, want anders kon je niet krijgen. No? Zwarte handel. Ja. Ga je dat mooi maken? Nee, ja, een schipje thuis lacht zich, zeg maar, zijn gaatje ophangen en zo. Ja, en dan had maar een keer thuis komen met 23 per dames kwam, weet ik wel. 23 per dames kwam. Ja, en dat weet ik samen kwijt. Ja, want dat vind ik er. Je kan je niet begrijpen, maar daar weet je verlet van. Ja. Had ik alle kleren aan in de oorlog. Ik vergeet je nog gewoon nog. En dan klauwde je idee, want we hadden schippenwol. En je spint. Onderbroeken van schippenwol en bastrakken van schippenwol. Het in orde, de klauwen. Al die schippenwol waar je gewoon in, want interlak is minder net. Nee. Maar dat slachtje, dat gebeurde dus illegaal, dat weten we nou. Ja. Maar je verkocht naar de zek.
Wat? Of je verkocht het, dat vlees. Nou En ja, of die ruilt het, zijn die vrouwen Ik gewoon. net vergeten. Ik heb gekost misschien 200-300 gulden toen. Ja. Ze had laatst maar een uit verkocht voor 1000 gulden voor de hele dan zou het heen. Ja. En ik ga nou nog eens met Rotterdam praten. Hij zei, lekker bij hoenslatje, een bokserslatje. Dat doe ik niet. Die hingen mooi blank, zei die man. In Rotterdam ze was een hoenslag daar. Ze heeft me dat verteld. Dus ze waren wat uitvond. Ja, ja. Zo moest je tot de tijd, denk ik. Hè? Wat Maar zo moest je tot de tijd. Ja, natuurlijk. Je moest niet naar die. De Joden die mochten niet je spek gaan doen, want en heel niet, maar in oorlog eten het wel. Want door kregen ze ook niks. Nee, nee. Goed, ik ga even naar Jan Monsma. Transportbedrijf in de oorlog. Je raakt nog heel gauw een auto kwijt, hè? Ja, de eerste die ben we direct na de oorlog, direct toen de oorlog uitbroken was, toen ben we de eerste kwijtgeraakt, ja. Hoe ging dat? Nou, dat ging er was feitelijk er waren al een Rijksverkeersinspectie ingesteld. En dus het ging feitelijk niet over de Duitsers, het ging meer de Rijksverkeersinspectie die zei, nou, er ben bij ons met de beeld, er zijn 3 auto's en daar moet maar 1 bij weg. Dus op een gegeven moment, toen moesten we dan die auto, die moesten we brengen. Ja. En die auto die moest gebracht worden in Wezel. Nou, en daar hadden we natuurlijk niet al te veel zin aan. Dat kan ik Doet me in de beeld voorstellen. niet en ja, ons maar niet. Maar wij troffen daar een man die er wel eens even, die er wel wat, nou die zat er wel wat in. Het was een man uit Beetgem en hij zei nou een paar 100 gulden en dan breng ik hem wel heen. Die had hem er voor ons heen gebracht. Doet ze niet en Jan niet, maar hij wel. En een dag 3 later toen troffen we hem toch weer in Beetgem dat hij weer omkwam. Wij waren bang dat we er blijven moesten met die auto's. Ja, ja. Vandaar dat we waren om die auto te brengen. Ja. Maar kreeg je hem dan ook wat voor? Nou, een griepstuver. Er is later voor die eerste, er is wat geld voorkomen, ja. We hebben meer kwijtraakt, komt straks wel in het verhaal denk ik. Maar daar, nee hoor, Nee. nee. Want dit was nog al heel gauw in de oorlog, hè? Ja, maar kijk, we hadden 3 auto's en de Rijksverkeersinspectie dacht er met om dat op dat moment de besten er natuurlijk naar niet uitgingen. Hè, er was wel wat met werken bij de Rijksverkeersinspectie. Ja. Maar toch stonden die onder Duits gezag, denk ik. Ja, absoluut. Ja. Ja, dat was zo. Het waren, iedere vervoerder moest lid wezen van een organisatie. De Nationale Organisatie Beroepsgoederenvervoer. En die Nationale Organisatie die stond natuurlijk min of meer onder Duits opzicht. Ja. Er wordt een Rijksverkeersinspecteur ingesteld. En de Rijksverkeersinspecteur was ook een man die door haar daar steld was. Ja. Worden je daar nou verrast dat het verzoek kwam? Of zag je hem dat aankomen? Oh, dat zag je wel aankomen. Jawel hoor. Dat zag je wel aankomen. Die soort dingen die je dacht, nou dat zal wel een keer komen. Er waren eerst nog wat vloeibare brandstof. Dus toen kon je nou wel wat rijden. Maar later kwam dat natuurlijk dat er ook geen vloeibare brandstof meer was. En toen kwamen de generatoren. En dat was voor ons even makkelijker. Want die auto's werd je een generator opzetten. Het zij een houtgenerator, het zij een antracietgenerator. Die auto's die worden niet vorderd. Daar kreeg je dus een papier bij. De Rijksverkeersinspectie weer, die zorgde voor die papieren. En die auto's die bleven dus hier. Ja, die waren niet aantrekkelijk genoeg voor de Duitsers? Ja, dat zal ze wel geweest hebben. Maar kijk, de Duitsers hadden er ook belang bij dat het leven in het land, dat het ook, er moest voedselvoorziening wezen. Er moesten allerhande dingen wezen. De boeren moesten nog graan kwijt en de boeren moesten nog vlas kwijt. Al die dingen meer. De eerappels waren ook bepaalde handel in. De steden Amsterdam en Rotterdam moesten voorzien worden. Dus er moest een bepaald stuk vervoer blijven.
Dit is aflevering 21 van Net Vierte. We praten hier over de ontregeling van het duister leven. Al je zaken, ja, weet je normaal gesproken net ontdenken zo'n in die jaren wolbarren. We doen dat met Jan Mollema, met Jan Monsma en met Tieter de Jong. Ja, nou van Diek, hè? Ja, precies. Maar goed. Toen nog de Jong. Jo kwam in zijn tannen en toen zei dokter Kliphuis, dat is een heel bekende dokter, is een tannen, waar een heel bekende dokter is een tannen. Er moet een Noordhospitaal komen, een Noordziekenhuis. Ja. Waarom moest dat? Omdat de evacuatiecommissar uit Venlo. Ja. Moest er dus een gebouw wezen waar die mensen nog geholpen waren konden. Nou? Wat nou dus de schakel is, dat was het Noordziekenhuis. Gebouw achter de gereformeerde kerk. Ja. Nee, Nee, op het Zaanpad. op het Zaanpad, daar, ja. Waar? Daar kwam dus een ziekenhuis, zeg maar, een Noordhospitaal. Ja. Jij was een verpleegster, dus zei dokter Kliphuis, Ja. daar maar komen. Ja, hij kwam bij ons thuis. En zei toen als mij, ken ik ook een van je dochters krijgen? Want ik was dus verpleegster geweest. En mijn zuster, ik was dus thuis. En mijn zuster was dus ook thuis. Want er waren een cursus apothekersassistenten. En die was 2 jaar. Maar die waren een jaar aan de gang. Dus toen kon ik wel mist worden. En zij kon dat jaar in huis blijven. En zo worden dus in 1944 worden het Noordziekenhuis opgericht. Ja. Hij trouwens direct ja uit in dat verzoek van dokter Kliphuis. Ja, Want het was niet een betaalde functie, denk ik. nee. Maar ik vond het mooi. Ik wou dus thuis komen, omdat wij waren een bakkerij en er was drok. En een hulp, en die konden we niet meer tolereren. Want die had grijpgrage handjes. En toen vond ik dat zo raar. Dus toen ben ik naar huis gegaan. Om ons met hem te helpen, maar het draaide anders uit. Ik kwam dus in het Noordziekenhuis terecht. Dat Noordziekenhuis in 1944 had het zo uit, nou, het vorige keer over evacuees hadden. We weten daar het een en ander af van. Ja. Want dan is er een gebouwtje, dat is er dus. Ja. Maar daar moet ik wat in. Ja. Hoe deed je hem dat? En dat waren alle jaar door de bevolking worden dat schonken. Er was dus een commissie die dat alle jaar voornamen maakte. Daar zat dus met hem ook in. Dus dat was klaar. En er was zuster Steensma, Nokke Steensma uit Sint-Jacob, die was hoofd. Ik was plaatsvervangend hoofd, ze had natuurlijk ook een nacht vrij, een dag. En dan waren Bertha Huytema erbij. En wij waren dus in een verpleging. Met z'n drieën. deed je Met z'n dat. drieën. Ja. Maar we hadden ook een keuken. Maar daar worden niet gekookt. Alleen het ontbijt en wat zich meer voor deed. Maar het eten zou uit de gaarkeuken komen. Nou heb ik al gehoord, Monsma raakt een vrachtauto kwijt. Maar die zei, ja, er worden van alles weggehaald uit in een dag. En dan komt opeens die bevolking van zijn tanden met allerlei spullen aanzetten. Dat is toch raar eigenlijk, hè? Ja, alles. Lakens, slopen, dekens en van. Noem maar op wat nodig was. Ja. Maar die mensen hadden zelf ook al herst niks meer. Liek het mij zo toe. Nee, maar toch wel zagen ze de noodzaken wel van in. Ja. En dan had je altijd nog wel wat waar. En toen kwam dus de evacuees. En toen waren ze opgevangen in de openbare school. En van daaruit waren ze naar de bevolking gebracht. Hier en daar nou. Ja. En daar waren ook mensen daar waren geen plak voor. Er was gewoon geen plak voor. Dus 2 oude mensen ook, die kwamen in het Noordziekenhuis terecht. 2 oude dames kwamen ook in het Noordziekenhuis terecht. En zo ging dat. Ja. Maar Jim kregen de zieke mensen dus. Want de rest waren inderdaad de particulieren onderbracht. Ja. En toen wisten we al redelijk gauw dat er zieken waren. En dat waren 15 tot 18 patiënten hadden we altijd. We hadden het drok. Ja, want het is niet zo'n groot gebouw. Nee, we hadden dus 2 zalen. Voor de dames en de heren. En dan die keuken. Ja. Maar er waren ook 16 baby's geboren. En dat waren vaak ook nachts. En heel moeilijk. Want er waren eigenlijk haast geen licht, hè. Nee. Maar je had natuurlijk allemaal verschillende ziekten, hè. Met 9 oog. Man. Was ook een man, daar stond het sputumpotje op zijn nachtkastje. Dat dokter zei, hier moet je hem heel voorzichtig met wezen. Hij bleek dus ook TBC te hebben. En kwam ook te overlijden.
Maar kwamen zeggen, er waren 16 poppies geboren. Maar dat ging ook door. En dat moesten wij dus ook met behandelen. Waar? Ja. Als er een overleed. En we waren jong. Ja. Hè? Nou waren die al verpleegkundigen, Ja. dus je had een enige ervaring. Ja. Waren het Ja. bij die andere 2 Ja. dames ook zo? Nou, zuster Steens van wel natuurlijk. Ja. En Bertha niet zo. Maar ach, die wou alles wel. Die wou alles wel. Kun je nog zeggen dat je dat ook te maken had met typische oorlogszieken? Verhalen over evacuatie gaan ook altijd over luizen. En wat er voor ellende bij komt, dat had je hem ook patiënt. Dat hadden wij ook, hè. Ja. Er kwam ook een vrouw van Nijdijk. Die kwam van Nijdijk. Uit een sociaal gezin. En die vrouw, die had toch zo'n luizend hem. En ze was zo ziek, hè. En ze hadden maar even geweest, toen kwamen ze te overlijden. En daar stonden wij versteld van. Zodra die vrouw overleden was, gingen al die luizen bij die vrouw weg. Over het kussen. Het was net een leger. Het was net een leger. Alle gingen ze voort. Dat was erg. Ja. Dat was heel erg. Ja. En met die evacuees kwam ook een klein meisje. 9 maanden, 9 pond. En daar zette zuster Steensma zich zo voor in. Want het was zo'n klein lelijk meisje. Een aapje noemden ze het. Had toen ook een stukje van in de krant staan. Maar we deden alles ervoor om dat meisje wat op verhaal te krijgen. Maar het was natuurlijk niet alleen verplegen. De was waren er ook. En die moesten we ook doen. Dat moest je hem erbij doen? Ja. Deden Bert en ik te gaar. Maar we hadden geen wasmachine. Dus alles met de hand. En had je hem wat zeep? Nou, dat heb je dus al van dat surrogaatzeep natuurlijk. Hè. En we mochten de wringen dus gebruiken van vrouw de Jong van de groentewinkel. Dat waren al heel wat. Maar we hielden het niet vol, want we hadden de handen vol blaren. Toen heb je dus een wasvrouw gekregen. Dus die was. En dat kwam avonds in de keuken naar brakken en anderhalfs. Dan kon je het weer gebruiken om een beden te verschonen. Ja. Nou, zo ging dat. Maar je deed het zo met plezier. Hè? Je deed het zo met plezier. Want die mensen die het ziek waren daar zo dankbaar voor. He, ze hadden zo'n ander leven had. Hè? Dat is ook allemaal toen. Ja. Je zei al, er zijn baby's geboren in het hospitaal. Ja. Je had een heel bescheiden middelen, denk ik. Ja, maar ook alle kregen. We kregen ook een kinderwagen. Want toen wij niet meer wassen hoefden, middels in het bezoekuur, zeg ik nou maar zeggen, dan mocht een van ons even met het kleine wifi buiten, dat ze ook maar buiten kwam. En die knapte zo op, hè. Dat was schitterend, hè. Ja. Dat hij zo opknapte. Ja, ik heb wel verschillende. Nou, ik wou nog even vragen maar één. over die baby's. Ik zei bescheiden middelen. Had bijvoorbeeld naast gebeuren. Waren er nog elektriciteit? Nee. Nee, precies. Nee, dat waren allemaal bij het karbet, lampen en zo. Ja, er waren van alles uit van om het allemaal licht te krijgen. He? Dat was heel moeilijk. Dat was zo moeilijk om die kindertjes. En het ging allemaal goed. Ja. Dat was zo fijn, hè? Ja. Je vertelde me al even van het API. Ja. Die hem later nog eens opzocht, hè? Ja, die had zuster later opzocht. En dat was zo'n teleurstelling. Want wat zagen ze? Eigenlijk weer hetzelfde kindje die er op een stoep zat als toen het bij ons kwam. Dat was heel erg. Onverzorgd dus. Ja. Het was weer eigenlijk weer gelijk. Ja. En zo ging de tijd verder. En zo kwamen op een goede dag de Canadezen op de tanks. Ze staan binnen rollen. En die kwamen bij ons in het ziekenhuis met allemaal chocola en sigaretten. Nou, dat was een hele verrassing, hè? Ja. Dus dan gaat die tijd verder. En dan komt de bevrijdingsdag. En dan waren al de NSB'ers waren ook opgehaald dan, hè? Dat was niet zo'n leuke gezicht. Dat was vreselijk. Dat vond ik tenminste. Dat vond ik niet zo mooi, hoor. En die kwamen allemaal in het stro te leren. In een oude gymnastieklokaal. Allemaal in het stro.
En hoe het kon, dat weet je ook niet. Hoe vlug het dat ook ging. Maar allemaal kregen ze skurft. Dat was verschrikkelijk. Hoe vlug het dat ging. Ja. En die moesten dus zelf worden. En de jonge vrouwen, die jonge meisjes, wij, 19, 20 jaar, hè, moesten die jonge kerels ook salven. Nou, dat was verschrikkelijk eerst, hè. Ja, waar. Maar zuster Steensma, die zette ons ervoor. En die mensen uit dat gymnastiek ook, als ik nou maar zeggen, die kwamen ook, 5 uur. Dan kwam alles opzetten. En die moesten die salven. Die kwamen dan naar het hospitaal toe. Ja, naar het hospitaal toe. Ja. Allemaal salven. Maar het had heel lang duurt voordat dat over was. Want het was schoon beddengoed en schone kleren. Hè. En dat bleef er natuurlijk ook wel eens bij, maar dan was direct de boel weer besmet. Ja. Zo ging dat. Maar hoe mooi het was. Ja, je praatte er nog over. Ik ben hele goede herinneringen krijgen. Heel goed. We hebben het heel druk gehad. Maar het was een hele goede periode in leven. Ja. Ja. Ik heb er ontzettend veel van geleerd. Want het waren hele... allemaal verschillende ziekten, nou. Allemaal verschillend. Maar... Het was zo in februari. Toen kregen wij een bewijsie... dat wij naar de dokter mochten. Als we die nodig hadden. Na 8. Want je mocht van 8 tot 4 mocht je niet buiten, nou. Kregen wij een bewijs. Dat wij dat mochten. Nou, daar maak ik nu ook gebruik van vanzelf. Misbruik. Ja, want ik was verloofd met Piet van Dijk. En die zat onderdoken. Ja. Dus vond ik wel aardig om er ook eens even aan, nou. Ja. Ja, dan maak je weer misbruik van. Later is hij naar de beeldpaal gegaan. Ja. Onderdoken. Maar zo ging het toen. Ja. Ja. Nog even waarom, maar je had al verteld, ja, er gingen mensen dood, er waren mensen geboren. Ja. Hij daar heel ernstige ziekten met maakt. Want ik kan me voorstellen, evacuees, vaak waren ze onder voet. Ja, denk ik. Zeker toen ze hier kwamen. Dat was heel, heel goed bedoeld. Toen kregen ze allemaal brei. Havermouten brei. Uit de fabriek, van de fabriek in Belken. Maar er waren die mensen niet wonnen geweest. Dat die raakten allemaal in die ree. Dat was vreselijk. Ja. En ook in Noordziekenhuis. Dus dat was appels raspen en om dat maar weer bij de tier te krijgen. Want je handen wassen genoeg. Ja, Nee? natuurlijk, ja. Waar? Ja, met de hand. Hè? Ja. Ja. Maar er waren ook een oude man en een vrouw, dat zei ik in het begin al. Die hielden je nachts altijd wakker. Dan riepen ze. Is hier ook hulp voor ons? Want ze wisten nog niet waar ze waren. Dan offers zaten die 2 dames. Die zaten zich te skeren. En dan ben je jong en dan vind je dat zo komisch waar. Die zaten gewoon te skeren offers. Dat is schitterend, hè? Ja. Maar ja, het kon. Ja, Het kon. Ja. Waar? Ik ga nog even weer naar Mosma toe. Ja, je bent inmiddels één vrachtauto kwijt. Die andere 2 die bleven dus rijden, begreep ik. Ja. Ja. Voor de voedselvoorziening, ja, iedereen die iets met de voedselvoorziening te maken had, die kreeg hier en daar wel een vrijstelling voor. Dus Ja. zo kon je hem naar je ouders ook houden. Maar het Ja. wordt wel gevaarlijker, denk ik. Ja, het wordt langzamerhand gevaarlijker en wij zijn dus aan het melkrijden geraakt met melktankwagens. En dat ging over Osseldik. Toen schoten we dan alweer wat verder op. Maar als we dat melkverhaal even vasthouden, in het lest van 44, toen worden de auto's die worden al door de Engelsen, dus het had zich omgekeerd. Hè. De Engelsen die kwamen hier en die vlogen over de Oosterdiek en die gingen hier met zo'n blinkende tankwagen in de zon. Hè. En er is ook een ongeluk gebeurd, Velma uit Loed, die is daar een voet uitgeschoten. En toen ben we zo langzamerhand met dat melkvervoer, daar ben we dus met stopt. Ja, Want dat komt praktisch niet meer. nee. Maar nog eens even over het autoverhaal. We hebben in 1942 ben we weer een auto kwijtgeraakt. Maar toen heb ik ook weer uit Duitsland weg een nieuwe auto gekregen. Garage Huizinga en Lood. Het was inderdaad zo dat de Rijksverkeersinspectie die dacht, die bedrijven, waarvan we veronderstellen dat ze na de oorlog weer levensvatbaar zijn, die bedrijven die worden nou wel eens wat toegewezen. We hadden ook al eens een keer een trailer zonder banden
van DAF. DAF is nou in afspraak op het moment. Maar we hadden een DAF-trailer, die kwam op een spoorwagen. En die hadden we dus weggestopt. Omdat ze zijn, zorg ervoor dat zodra de bevrijding er is. Want in Londen praktiseerde men natuurlijk wel over die bevrijding. En toen kregen we dat ding toewezen dat we direct na de bevrijding dan misschien weer met het zakje voort konden. Daar kreeg je toen al een Daar trailer kregen voor. we toen al een trailer voor, ja. Die hem verstopt? Die hebben we verstopt, ja. Hoe? Hoe? In Sint-Anna waren wat loodsen van Reerappels en in Sint-Jabek waren ook hele grote. Weet je er wel van natuurlijk. Die kennen wij wel, ja. Mooi, ja, goed. Ja, mooi. Nou, daar zaten 2000 lege eerappelkisten achter in een van die loodsen. En daaronder hebben we die eerst een keer die trailer verstopt. Later hebben we er nog meer onder gestopt, maar in elk geval, dat waren het eerste wat we er wegstopten. Ja. En wat die auto betreft, die auto die liep eerst, die we in Duitsland kregen, die nieuwe auto, 4 garagehuizen hier in Loert, die liep nog op vloeibare brandstof. Dat waren diesel. Ja. Maar zodra als we dat ding toewezen kregen, moest er al direct een generator op, want anders hadden de Duitsers hem natuurlijk Ja, dan gaan we weer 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 om. Maar Ja. we konden dat voorkomen door daar een antracietgenerator op te zetten. Dat is gebeurd en die auto die hebben we dus heel lang die bewaren kunnen, want die liep dus op gas. En daar hebben we ook dat melkvervoer meteen en verschillende andere vervoeren dus. Ja. Ik ga even naar 1944, want toen waren er weer eenvoudig. Ja. Ja. Maar daar had je ook geen zin aan. Nee, dat was de auto waar ik dus altijd met reden had. Er zat ook een generator op en die worden vorderd. En toen moesten wij die auto weer brengen en dat is niet gebeurd. Dat heb ik dus niet één. En, Trouwens, kun je vertellen hoe dat in zijn werk ging? ja, Had je nou die auto worden vorderd, hè? Ja. Kreeg je een briefje of kwamen ze laat? Hoe ging dat? Nee, de Rijksverkeersinspectie bemoeide zich daar ook met. Ja, ja. Wij hebben wat de Duitsers betreft, hebben we in ons bedrijf nooit geen rechtstreeks contact als zodanig met de Duitsers had. Nee. Dat liep allemaal via de Rijksverkeersinspectie. En daar kwam dus een bericht dat die auto, die zou dan vorderd worden en die moest dan daar en daar, doe wat al zover, dus zijn ze nou verschijnen op een veemet op die en die dag. Ik weet het daarom nog niet meer, maar dat doet ook met te zagen. Nou, en die auto, dat is dus niet gebeurd. En wij lieten hem intussen in de garage staan en toen ben ik onderdoken, want je kon van denken wel hebben, auto niet brengen, chauffeur gepakt natuurlijk. Ja, duidelijk Dat is dus niet gebeurd. Ik ben bij zwager Martin Hoekstra over de dik, daar ben ik onder het hooi, kropen zo lang. En ik had er zodanig wel een goed pak. En op een gegeven moment, mijn vrouw was dus thuis blijven en daar kwam ze toch aan. En daar waren wel Duitsers bij. En toen hebben ze geprobeerd om aan de gang te krijgen. Dat wou eerst niet al te best. Maar toen hebben ze de garagehouder erbij gehaald. Kees Jansma was dat toen na. En toen hebben ze hem toch aan de gang gekregen. En ik wist het. Want er waren natuurlijk van mijn huis naar de kas al lang bericht dat ze bij ons thuis waren. En op een gegeven moment een houtgenerator, die had een klepje, die zorgde voor de lucht. En dat kon je tikken horen. En toen zei ze, nou komt hij eraan hoor. En toen zat ik op de hooi en toen zag ik mijn auto rijden en ik hoorde het klepje tikken. Dus zo ging de auto, die ging voort. Ja, maar dat vind je de trein je toch ook in Ja, oude nou, niet? dus je moet maar denken dat dat niet het allermooiste was hoor. Nee. Beslist niet. En die auto, er is nog een geschiedenis aan, eerder nog wat iets? Ja, toch maar. De auto, daar is nog wat geschiedenis aan verbonden. Want op een gegeven moment kregen wij bericht dus dat er weer 500 gulden starten. Dan was er een man die hem in Akkerum voor ons leveren zou. En dan konden we de auto weer omkrijgen. Zo hij zei, het bestaat niet, Nee. maar het is wel inderdaad gebeurd. En dan denk je bij jezelf, zal ik dat nou doen? Zal ik dat nou wagen of zal ik het niet wagen? Maar je wou die auto ook wel weer natuurlijk, want hij was vele malen 500 gulden weerig. Dat op blijft, ik ben toch met 500 gulden in de bus aan de andere kant van Akkerum gaan. En ja hoor, dat is toch niet. En deze man die had het geld gekregen en wij hadden de wagen thuis gekregen. Maar toen was het al zo verschrikkelijk moeilijk, er was niks meer. Er waren geen banden meer en er was bijna geen hout, want het was een houtgenerator. Er is een tijd geweest dat we het hout met spoorwagen vol thuis kregen. En dan hakten we dat zelf en dat kon je dus. We waren ook met z'n vieren met 2 auto's en we werkten als peden. En in 1944 toen hebben we met z'n vieren het hele jaar gewerkt. En toen hadden we volgens dat kanten, moesten we er wel even om denken, want dat duurde niet lang meer. Dat eigen vermogen dat ging natuurlijk zo. Dat toen ben we er dan al naar geraden met stopt. Maar deze auto die hebben we dus aan de kant gezet. En toen kregen we van de Rijksverkeersinspectie weer diezelfde Rijksverkeersinspectie vergunning om hem aan een paar mensen te verkopen die er met op Holland rijden wouden. Ja. Dat is gebeurd
En dat waren een hele dikke som dat we daarvoor kregen. En daar ben we met onderwijs van Leeuwarden, Duits in de Wild en ik. En op de hoek van de Kouweweg, bij Benema, daar waren de Duitsers in een huis. Dan moesten wij komen met, en ze zeiden, waar zijn jongens, dat wordt ook 8 uur. Ze zeiden, naar huis, met, dat wij met. En toen hebben we er even een koffie omsloegen. En het duurde niet lang, daar kwam Germ de Jong, al eerder genoemd in het verhaal. Ja. En Hendrik Braaksma, die kwam. En die zei, jongens, wat moet dit hier met hem, hè? Nou, we zeiden zo en zo. En Germ de Jong moest je vertellen. En ze zeiden, afmars. Dat we ben na 8 Duitse de Beeld en ik had ze in de bus, een aardig soortje. We dachten, nou, dat zal ook wat worden. Maar fijn, we zijn er gelukkig met thuis gekomen. Dat die transactie, dat liep naar aardig hoor. In diezelfde auto hebben we na de bevrijding kregen we bericht, want de naam stond er nog op, kregen we bericht dat die ergens in de buurt van Appelscha, dat die daar verbrand in een soort lag. We zijn er even bij geweest te kijken, maar het waren moeite niet meer weer om op te halen. Dus dat waren de geschiedenis van die auto. Van het verjitten, we praten Jon over de ontregeling van het Duitse Glibben. En over dat onderwerp gaan wij ook weer de gewone mensen doen, gewone mensen nou vragen wat zij tochten over de ontregeling van het Duitse Glibben in de oorlog. Maar de Duitsers zijn gewoon die verzouw die gaten alles bijna wat ze kwijt konden, zou ik wel zeggen. Maar ja, zwarte handel die vierde hoogtij. En dan komt weer met hetzelfde verhaal weer van die tabak, zeg maar. Dat was ergens, ja, misschien wel een zwarte handel, of een ruilhandel, weet ik het hoe je het noemen moet. Dat hij bij een familielid een hele partij tabak insloegen had. Veilig ook nog een beetje uit voorzorg, maar niet bewust. Wat kan ik daar nog straks een genot van krijgen? Maar dat had hij wel gehad. Hij kon er van alles met een tabak, dat was goud in die tijden. En daar had hij een hoop genot van, vooral met het aanruilen van vlees en ja, alles. Hij kon er alles voor krijgen. Nou, Cynthia, nou kijk, de vordering, wij hebben de vordering die ben alleen geweest, dat we op een gegeven moment dat we de radio inleveren moesten. Maar dat is, verder heb ik, weet ik van vordering, weet ik niet. En het kopen, ja, dat moest ook in, maar ja, komt toch, dat hadden we niet. Maar dus verder weet ik van die vordering weet ik niet. Ik weet wel nou ja dat ze allemaal met de meesten die shouten met de radio shouten erheen. Want toen worden men eigenlijk dat men wel wat bang was. Dat misschien nou als ik het niet doe, wat dan? Hè? Maar verder ken ik jou daar niet zoveel over vertellen. Fietsen, dat weet ik niet dat die ooit vorderd binnen. Ja, wij hadden 2 fietsen, hè, uiteraard mijn vrouw en ik, maar die is ook nooit in om geweest, hè? Nee. Wij noemen het nou zwarte handel, wij ook zwarte handel. Maar dat maakt door eigenlijk kwijt op een ander vlak. Het was zo wanneer ik in die tijd heb ik een hoop bij Hendrik Pas bij de slag gewerkt. En dan was het zo nou dan, als we aan bargeslachten waren, dan waren er gewoon die Hans op de bon. Maar er worden meer zwarte slacht. Dat de mensen wat in de pan hadden, als niet. Officieel was dat zwarte handel. Ook wanneer dat men vlees kocht voor 4 of 5 gulden pond, dat gebeurde ook. Maar ja, die het betalen kon, die zei ik wil wat in de pan, hè. En dus, ja, dat gebeurde wel. Er was vraag en aanbod. Ja, de vraag die was vaak groter dan dat het aanbod was. En dat is altijd zo met die dingen. Dat is altijd zo, de minst vermogende, die is ook het minst naartoe altijd, hè. Want die kennen het meest in de bus. Maar je had overal zwarte handel en thee, koffie, tabak. Dat is onbetaalbaar. Men betaalde 20 gulden voor een half pond. Of meer soms voor een half pond koffie. Oh, zwarte handel in de bus ik wel. Jawel. En we slachten ik wel eens een schipje. Van vet. We hadden zelf ook wel een beetje om uitdien. In die zin dat wij net bang waren om schip te slachten. De zwarte handel, ik denk
als we daar alle wel een liet beetje mee te maken hebben, dat we als je eigenlijk eten de blijven wonen, dat zullen we vaak maar ruilingen wezen. Maar ik denk dat je echt zwarte handel net, van bij u net, maar toch al je wel eens wat kocht dat in de zwarte handel wie. Nou, ik neem er maar zout. Nou, dat is iets. Dat kon je eigenlijk net missen en dat wilde niet meer. Vlees. Nou, je haal je wel eens een handeltje in. Maar diefstal, ja, de diefstal, weet je wat de diefstal weer? Om in de kaal te stappen. Hout. En dat je ergens achter wat brandstof komen kon. Dat is tenminste buis was gebeurd. En stiekem ergens wat was je. En ja, dat is de diefstal. Nou ja, als je de kerkklokken waren eruit staan, zei ik maar, vader heeft niks, ze moesten maar de waan eruit roofd. Radio's moesten aan de kant, terwijl het er zelf we gewoon stiekem gewoon houden, want we moesten altijd op een hechte blijven met spul. Nou, en fietsen. Je mocht net meer, de fietsen moesten al hier inleveren worden. Nou, dan weer de plaats kussjeband, zijn we dan, dat weer een houten band. Nou, dat weer niet, hè, de fietsen gaan rekken, hoor, want er zit geen vering in dan, no? Nou, en zo'n soort ding. En ja, als je daar de wagen al achteruit houdt. Maar ja, dat moest inleveren worden, no? En ja, hoe dichter had ze toen zeggen dat ze verliezen moesten, hoe meer had ze begonnen te knippen. Dat kan wel nagaan. Dat, ja, vierders van de rest, ja, meer voor iedereen die toeklokken, dat was vanzelf verschrikkelijk, hè. Maar ja, voor het winden ben er gewoon, ik geloof dat er in Engeland echt er in je weer komt, want er vinden meer 2 klokken in door, hè. Maar ik meen dat er in je weer van weer komen weer, hè. Maar ja, dat waren raad in en daar waren we wapens van maken, daar gaat het om, hè. Zo weer het maar de centratie. Wil je nou je zenken cent van Duitsland nog een stoer werk voor maar dan zijn de centen en de botsen en al dat spul en het wie niks meer werk, want de koning is die erop, nou de kap. En dat mocht niet. Gedachten van een aantal mensen over de ontregeling van het duistere leven. En dan jij dus over wat er net weer, maar ook on wat er on zwarte handel weer. En dan kom ik toch weer even bij over Moos, maar wat dat verhaal van die auto, die kun je weer omkopen voor 500 gulden. Dat is natuurlijk ook niet zuivere koffie. Nee, maar je denkt bij jezelf, als ik hem dan toch weer krijg, het is min. En we waren er zeker van dat we er nooit een cent voor kregen. Hij was voort en hij was weg. Dus als je voor die paar centen dan nou weer een keer je eigendom weer een keer weer omkrijgt, dat heeft er zodanig met zwarte handel natuurlijk niks te maken. Nou, niet van jouw kant misschien, maar wel van die man die hem... Misschien, dat moet hij maar redden, dat is geen zaak. Ja. Je zagen er in elk geval duidelijk handel in. Wij dachten, nee, handel niet. Wij dachten misschien, ken het nog, want wij zagen ook wel aankomen dat het niet al te lang meer duurde. Hè? Ja. Maar dat viel we later dan weer een keer tegen natuurlijk, maar wij hadden ook gedacht, nou, ze zijn bij Arnhem, dus nou gaat het straks met 3 weken ben we er. Dat liep natuurlijk even anders hoor. Dat liep inderdaad even anders hoor. Ja. Maar het is, ja, ik vraag me af van, hij wordt vader, die auto, en dan komt hij toch op een of andere manier weer, zeg maar, op de markt. Ik ben beslist ervan overtuigd dat degene die hem vorderd hebben, dat waren de Duitse leger, dat waren dus voor dus, dat ze met zo'n ding, dat ze er eigenlijk niks met konden. Je moest ook met zo'n houtgenerator, daar moest je eigenlijk met opgegroeid wezen en dan kon je met zo'n ding wel wat rijden. Ja. Zo was dus. Zij hadden er misschien niks met kennen. En ja, op die manier, hoe die man eraan komt met zijn voor wat dan ook, weet ik niks van, dat was mijn zaak niet. Nee, hij ook niet verloren. Nee, natuurlijk niet. Nee. Die houtgenerators, dat waren ook een crime, niet? Het waren een verschrikking. Die dingen die produceerden, daar liep de wagen op, die produceerden koolmonoxide. Dat zat er nou al veel in. En ik op een oven, we waren weer in een garage geweest in Sint-Jabek. En de andere offers moesten weer voort. En ik was wat eerder, we waren vaak te gaar hoor. Ik zei al, we waren met 4 man met 2 auto's. Omke Dirk, mijn oude compagnon, die zat overigens met me. En ik had het spul aangestoken. Je deed alles onder het dak, want alles moest verduisterd worden natuurlijk. En toen had ik dat ding aan. Je zette hem aan. En dan bloes door een exhauster. Die bloes door dat hout. En dan
begon het vuur onder te branden en daar kwam dat verbranden, daar kwam dan gas uit. Hè. Maar dat was natuurlijk verschrikkelijk, want die garage zat er ook vol van. Op een gegeven moment, ik dacht nou, dit kon toch wel niet lekker wezen. Ik stroffelde naar wat buiten en daar viel ik. En gelukkig dat Omke Dirk eraan kwam, want toen hij de dokter gehaald. En toen ben ik dus helemaal opknapt later, melk drinken en niet weer aan de auto de eerste week wat. En dokter waarschuwde ook, het zat in het schouder. Hij zei, Jan, denk erom, als het weer gebeurt, dan krijg je er een lam schouder of nog veel erger van. Ja. Dus toen ben we er het was niet interessant meer om met die auto's te rijden. Het was nog wel interessant om ze misschien nog weer te hebben als de oorlog over was. Ja, precies. Want je zei kreeg ook al, er kwam eerst treinwagons met hout aan. Ja. Maar dat zal ook wel schaarser worden, weet je, denk ik. Ja, het water oplijst ook niet meer en toen kreeg je dan turf. Eerst hadden we hout. Ik weet niet of je weet, maar de Mendachterallee van Velp naar Arnhem en zo, dat waren allemaal beukenbomen. En in die tijd ben die allemaal het slachtoffer geworden, want het beukenhout zat veerweg het meeste gas in. En dan kreeg je dus vurenhout toewezen en je kreeg dan ook een wagentje beukenhout, dan mengde je dat wat en dan kon je er toch wat met rijden zo. Ja. En later wordt het turf en dat was nog een veel grotere smelterij. En die andere auto die we hadden, die Duitse auto's, ik moet zeggen, daar hadden we ook een generator op, dat waren een antracietgenerator. En die auto liep er beter op. Maar dat was zo verschrikkelijk met de reparaties, dat wij hele tijden hadden, een van de mensen, Herma dus bij ons in Sint-Jabek, die het wel dagen bij ons geweest. En dat vertelde ik dan ook. Dat jaar waren we dan met z'n vieren het hele jaar bezig geweest. En toen hadden we een hele dikke som verloren. Dat we zeiden, nou moet het maar ophouden. Want anders dan ben wij de oorlog weg. En dan moest men de beeld ook weg. Daar hadden we niet al te veel zeggen. Nee, dan hou je dus op van het rijden. Je hebt die auto's dan nog wel. Wat hebben we gedaan? Bij ons hadden onder de kistjes nog. Ook onder de kistjes? Bij Gerrit Monsman onder de kistjes ja. En de loods van de Friese plant. Hè. Ja, daar kwamen ze te staan. Daar kwam die auto die we dus aangehaald hadden, dat kon niet meer. Hè, want die is dus voortgegaan naar die mensen toe, die dachten dat ze er met Warschau naar Holland toe, is ook niet gebeurd. Maar die andere die we dan nog hadden, die hebben we daar ook onderstapt, ja. Maar dan ben je ook werkloos, hè? Ja. Ja. Je kon nog wat anders krijgen, hè? Moet je zien wat ik worden? Ja, dan zal ik vertellen wat je wordt, want het is radio, dus ik moet het al even vertellen dan. Ja. Maar je hebt het bewijs nog. Nou kijk, men herkende mij dus bij de DOS-bedrijven, bij de DOS-machines, als een erkende generatormonteur. Ja. En Henrik Kuken die zei, Jan, de kist wat bij mij komen, want ook de DOS-bedrijven hadden geen vloeibaar meer. Nee. De tractoren liepen ook op brandstof. En zodoende ben ik dus bij Henrik Kuken gekomen als DOS-bedrijfsleider. En dat vrijwaarde me dus van allerhande vorderingen. Want als je dat papier zien lieten en daar staat dus DOS-bedrijfsleider op. Er staat nog op, tekent de Tine de Boer, dat was juffrouw de Boer. Die waren op het gemeentehuis. En als je nou even nader zien, dan is dat ding gedagteken 1941. Ja. Het speelde zich in 44 jaar. Als ze antidateerden dat even, hè, al dat soort dingen, dat gebeurde er dus. Een persoonsbewijs. Dat is een persoonsbewijs als DOS-bedrijfsleider. Het waren 1944, maar er staat 1941 op. Ja. Het is 3 minuten voor 7. Wij zien op deze uitzending nog even weer waarom in dichtvorm. Fietsen, Jerre. Rapen 2 Duitse soldaten doet zijn winkel instappen. Ze waren verwachten. Een oud man kreeg in het pak. De baas van de galanteriewinkel kwam haar te meten. Ja, wis heren, wij hebben een fiets. Wil je hem efter me jongen komen? Het was een lange winkel, met kopjes en pantjes, vazen en itenzark. Efter een grote treppen, want boppen wie het boetensgoed. Ja, dat wie in die tijd heel wat. Snits weer wakker grutsk op haar. De stad Parijs. De oudman kon net zijn hut. Pas in een tijd genoeg. Het zou wat opsmieten, dat haar waar. Bij de treppenbleur steen. Sjoch heren, hier stiert uw fiets. En hij wiesde op een heel liets bennefietske met 3 tjeltjes dat onder de treppen stie. Doe brieker wat bij die Duitse soldaten. Ja, kletsten haar op een knibbels van een wille. En heel skoft hien ze nog net zo'n onschuldig plezier gaan.
Het kwam noffelijk aan naar al die bange en lelijke meesken. Toen ze de deur uitzetten, varen ze haar de train nog uit de egen. Op een zolder bleven het zo goed als nieuwe fietsen onder het kleed staan. Daarmee ben we aan het eind komen van de aflevering 29 van Net Verjeten. U stangeert uit naar Jan Mollema, Jan Monsma en Tite de Jong. Nijwieke ben we er weer. We praten dan over nabestingen van oorlogsslachtoffers. Nijwieke toont je dus om 6 uur bij Radio 1 horen. Net Verjeten. Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving, dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst. U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00 en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00.